Wij vieren feest, dus weg met de malaise, want nu is het tijd voor de Polonaise. Hollandaise, van hier tot Rotterdam. Wij hoeven lakken linksaf, wij zakken door. We zullen niet verdorsten en willen grijp maar ietsje. Ja, goedemorgen mensen. Ik als directeur van De Toekomst. Ja, ik hoef vandaag eigenlijk niks meer te doen. Want we hebben natuurlijk, moet ik mijn bevoegdheden overgeven aan Melly den 44ste den Eerste. Ik, prinses Melly de 44ste den Eerste, zal dit jaar voorgaan in het carnaval. Aan mij is de carnavalsmacht gegeven. Ik ben Melly de 44ste den Eerste. We zijn hier op de Squalle de Toekomst in Bakhuizen. En hoe jit die squallen nou? Hij heet nou de Bokkenstal. En waarom bist je prinses worden? Ja, ik vond het echt heel leuk. En mijn huid had het ik al een periode. En ik dacht, ja, dit is mijn kans. Maar nou ben je baas van Bokkendaan. Maar we hebben een orenbaas voor de Bokkenstal. Ja, dat is prinses Melly. Die is gewoon op dit moment even de baas van de Schuilen. Dus die heeft even de scepter. Die ze heeft, en dan heeft zij gewoon de leiding. Deze dag joh. Mooi haar raad van 11 en hofdames. En hoe doet ze het verder? Ja, ze doet het super. Echt. Ik ben trots op haar. Als grote prins. Dat is mooi. En wat maakt de band dan dagelijks doen? Feest vieren. Feest vieren, toch hebben we nooit nog. Joetsen en feesten, wij nog en vier. De douches om en wij ons en Springen en gehossen. De tent staat op zijn kop, de vloer neemt mee. Marietje jodelt, wie kan mij verlossen? Straks komt hier het plafond nog naar beneden. Wij vieren feest, dus weg met de malaise, want nu is het tijd voor de Polonaise. Hoe heeft hij het opgebouwd? Wat is dit voor karken? Een rollator. Dus daar is nou al maar een rollator. Nee. Ik dacht een rollator is voor oude mensen. Ja. Maar deze is van mijn beppe. En mocht je hem even lenen van Beppe? Ja. Als Melly de baas is het oor zoals dat de directeur baas is? Ja, wel een beetje. Wat is er al een oors? Nou, Jood hoeven we net te werken. En dat is wel heel leuk. Wat gebeurt er als prinses Melly de baas is? Nou, dan niet alles volgens mij volle beter en zo. Ja. Dan ben je altijd wel blij op school? Ja. Oh nee. Jeremie danskunst. Heren, heren. Dat maakt wel jongens.